Het was helemaal niet negatief qua hysterische fashion mensen, maar het waren allemaal hele leuke mensen. En het was heel leerzaam. Ik ben Lisa Conno, ik ben 23 jaar en ik kom uit Amsterdam en ik ben modeontwerpster. Lisa Conno is in haar tienerjaren al een ware naaiprinses. Op haar 15e doet ze mee met kunstbende en overtuigt de Amsterdamse jury van haar naaikunsten. Sindsdien heeft Lisa haar talent doorontwikkeld en maakt een grote slag op het Artes in Arnhem. Ze loopt stage bij de beroemde Alexander Wang in New York. Lisa heeft een uniek oog voor mode en richt zich vooral op duurzame kleding, gemaakt door middel van recycling. Deze collectie was te zien tijdens de immens populaire Fashion Week in Amsterdam. Ik heb twee keer meegedaan met kunstbende, in 2007 en 2008, als ik het goed heb. En één keer heb ik toen in Amsterdam gewonnen en de andere keer niet. Als ik nu terugkijk naar mijn werk van kunstbende, dan vind ik het wel erg leuk om te zien, maar dan moet ik ook wel lachen. Dat is ook wel pijnlijk, maar dat je dan denkt, oh jee, dat maakte ik 8 jaar geleden of zo. Maar goed, dat zal ik waarschijnlijk ook wel hebben over 10 jaar als ik terugkijk naar wat ik nu maak. Maar ik vind het wel heel erg leuk om te zien. Je ziet echt, je ziet ook nog steeds wel dingen die ik misschien nog steeds nu doe. Een soort handschrift of zo, wat er gewoon helemaal in zit. Ongeacht van opleiding of hoe lang je het al doet. Ik heb het idee dat kunstbende wel heeft geholpen. Dat het heel erg veel werk heeft opgeleverd om mee te solliciteren voor een opleiding. Dus dit jaar heb ik voor het eerst meegedaan aan Fashion Week in Amsterdam. En ik ben een half jaar geleden, of inmiddels al iets meer, afgestudeerd aan Artes. En daarna dus meteen begonnen aan mijn eigen werk en mijn eigen label. En dat heb ik in januari geshowt op Fashion Week. En dat was heel leuk. Ik zou de mensen van de deelnemers van kunstbende aanraden om zeker mee te blijven doen. En zolang het kan ook werk te blijven maken en dat aan mensen te laten zien. Want ik denk dat dat heel erg goed is en heel erg kan helpen voor later om kritiek te krijgen van mensen die in de modewereld zitten. En om zo je werk te verbeteren en om hoe meer je doet, hoe meer je leert en hoe verder je kan komen, denk ik. Dus ik zou meedoen en ik zou als het kan heel vaak meedoen.